En dit is dan de start van de heren. Net als in de dameswedstrijd is dat een wat nerveuze toestand. Hoewel over het algemeen de wedstrijd bij de mannen wat rustiger begint. Al zou je dat uit deze beelden weer niet afleiden. Prachtig deelnemersveld met drie wereldcup teams. Vacan Soleil, Rabobank en Lotto Belisol. En waar gaat het om in de Ronde van Drenthe? Dan gaat het natuurlijk om de kasseien. Dit is de kasseienstrook in Gees voor in de wedstrijd. Dan kan daar nog wat aan gewend worden, want er gaan nog heel veel van die stroken komen. Het plaatje van de route. De kleine lus naar Zuidwolde is gemaakt. De Van Berg is al gepasseerd. De Keienstrook bij Gees en dan via Emmen gaat het omhoog richting Gasseltenborger. En komen we met wat slingeringen opnieuw bij de Van Berg. Die dan in totaal vandaag een aantal keren afgelegd moet worden. U ziet het, de eerste keer is al geweest, tweede, derde keer. Kortom, het gaat nog een hele mooie wedstrijd worden. Met misschien wel de Van Berg als scherprechter. Het zou van Van Vliet, zoals het vroeger heette, het cycling team De Rijke, nu Remco Te Brake kunnen zijn daarvoor in. Daar zien we Laser. Daar zit met 103 Wavin, Guillaume Wavin. Rijdt voor het team Spidertech, Canadees team. En dit is inderdaad Remco Te Brake. Daarvoor zagen we dan ook met 127 dus Tom van Asbroek. En langzamerhand valt dus alles op zijn plaats. Stefan Kanser. En Poutsma achter Te Brake. En achter Kanser als laatste man dus in die kopgroep. Daar gaat gepraat worden. Han Vaanholt. De man die zoveel talenten heeft door kunnen schuiven richting de profs. Het beroemde vingertje van Han Vaanholt die aan Stefan Poutsma dus uitlegt wat hij moet doen. Nou, u hoort het. Alles meegaan waar je maar mee kunt gaan. Dat is eigenlijk zoals Han Vaanholt het vroeger zelf ook deed. En Stefan Poutsma is leergierig en zal ongetwijfeld die raadgevingen van zijn ploegleider opnemen en proberen uit te voeren. We gaan naar Jannes. Ah, het is erg onrustig bij diezelfde ploegleider. Is Harry, de wedstrijdleider, die heeft de handen vol om die mannen van zich af te gaan schudden. Want één voor één willen ze natuurlijk even praten met hun renner. Even weten hoe het in elkaar stikt hier in de finale. Waar we dus ook zagen dat het Wouter Wippert was die werd toegesproken. En we zien toch in die ogen van die Bert-Jan Lindeman dat er een soort rust in heerst in het jonge Veulen. De man die natuurlijk daar weet, onder andere met de PWZ Zuiderwel Tour. Hij een overwinning wist te boeken. Hij weet natuurlijk hoe het hier werkt in het Drentse. Oogt onwaarschijnlijk erg rustig. Samenwerking in de kopgroep is nog steeds oké. Okay. Maar op weg naar de finale ben ik benieuwd of ze hier met al die mannen bij elkaar blijven. Dan gaan we weer op weg naar de Van Berg. En de man in het zwart namens Christina Watches is René Jurkensen. U herkent hem als zijn nummer 144. Op weg naar de Van Berg. Laatste keer dat de Van Berg, in ieder geval de vierde keer, de vijfde keer wordt dat die Van Berg dus beklommen wordt. Dat is inderdaad de laatste keer. En dan krijgen we nog één keer die lus weer richting de finishstreep hier in de straten van Hogeveen. We kijken op de rug van René Jurkensen. Het is een man die toch wel de nodige ervaring heeft. Binnen dit toch al niet van ervaring ontdaan het team. Kijken we hier naar Verschoor. Dat is hem. En hij heeft bij zich met 182 Wim Boortman.
En daar is de rest van de kopgroep. Wim Botman is dus weggereden samen met de Hogeveener Martijn Verschoor. Twee mannen dus licht afgescheiden. Botman van het tot nu toe zo succesvolle Koga-team. Waar al winst was voor Robin Chenot. Ja, en Verschoor, hij kon geweldig rijden. Kreeg de kans om naar dat Type 1 team te gaan. En is als een van de weinige renners de laatste drie jaren ook overgebleven. Het team is behoorlijk versterkt. Het team is echt een volwaardig pro-continental team geworden. En Martijn Verschoor speelt zijn partij daar gewoon in mee. Knap werk. Botman en Verschoor dus aan de leiding. Jannes. Inderdaad, en er is even wat oneenigheid in die achtervolgende groep. En dan is het Wouter Wippe die op dit moment de boel op sleeptouw neemt. En die daar in zijn eentje naartoe lijkt te gaan rijden. Wouter Wippe, hij probeert dus bij die twee koplopers te geraken. Maar Wippe krijgt geen ruimte, krijgt een mannetje mee. Dan zien we ook dat Leeser de bocht om gaat komen. Lindeman en zo komt de rest ook met Poutsma. Dan langzaam maar zeker weer dichterbij. En ja, we gaan kijken wat er in elkaar gestoken gaat worden. Het is nu Tom Leeser die de achtervolging gaat leiden op dus die twee mannen die ontsnapt zijn uit die kopgroep. Ja, Botman dus en Verschoor. Verschoor, geboren in de Bovensmilde. Wordt wel vaak gezegd. En Tom Stamsnijder gaat op jacht naar die twee. Tom Stamsnijder van One T4i. Het oude Skill Shimano. 31 maart of de laatste dag van maart in ieder geval wordt bekendgemaakt hoe de nieuwe geldschieter heet. De nieuwe multinational die dat team van naam zal gaan voorzien. Het is allemaal al in kannen en kruiken, alleen het is nog niet bekendgemaakt. Voorop rijdt Wim Botman, daarachter rijdt dus Martijn Verschoor uit Bovensmilde. En daar komt het geweld uit Enter, Tom Stamsnijder, Martijn Verschoor en Wim Botman. En Botman die zet daar de zweeper op, hoor. Die doet dat bijzonder goed. En de groep nadert alweer richting Tom Stamsnijder. Nee, die gaat dat niet halen. En dat is een beetje verrassend. Martijn Verschoor neemt kop over van Wim Botman. En Tom Stamsnijder ziet dat hij die sprong niet kan maken. Ziet ook dat de mannen achter hem er weer bijna zijn. En onder leiding van zijn gemeentegenoot Wouter Wippert uit Vierden. En Tom Leeser wordt dat aangesloten. Bert-Jan Lindeman schuift door naar voren. We kijken nog steeds naar Tom Stamsnijder. Daarvoor Tom Leeser. Dan zien we daarvoor in de nationale trui Wouter Wippert. Bert-Jan Lindeman is licht afgescheiden nu. En het verschil wordt inderdaad minder, hoor. Dat is duidelijk. 75 meter nog voor Wim Botman. Samen dus met Martijn Verschoor. En die mannen zijn dus bezig om, aan de achterzijde tenminste, zijn die mannen bezig om die twee koplopers weer te proberen terug te pakken. Of gaat Lindeman er alleen in slagen? We weten het over enkele momenten. Jannes. Bert-Jan Lindeman, Harry, die al eerder aanstalten maakt om naar die twee mannen toe te rijden. Stamsnijder die het niet redden. Lijkt het nu toch dat het Lindeman is die die aansluiting gaat vinden. Maar die heeft dan een aantal mannen die eraan gaan komen. Lindeman die tikt op dit moment nu gewoon aan. Die hangt het karretje bij Botman. Die hangt het karretje bij Vergeer. En dan zien we gewoon dat ook Wouter Wippert zijn karretje aan gaat hangen. Zo blijven er op dit moment een man of 5, 6 achter op weg naar die beklimming van de Van Berg. Een van de mannen die achterblijft is Stefan Poutsma. Maar het lijkt dat het tempo aan de voorkant helemaal stil gaat vallen. Dus wanneer we zo de Van Berg gaan opdraaien, denk ik dat we weer met de kopgroep compleet zijn. Verschoor zit midden in die groep met de rode helm aan de rechter binnenkant. Remco Ter Braak in het geel. Van het team De Rijke, het team wat grote plannen heeft. Wil volgend jaar dus eigenlijk als pro-continental ploeg, zeg maar op gelijke hoogte als het team van, nou laten we ons maar even bij dit houden. Want hier gaat Bert-Jan Lindeman proberen om die groep uit elkaar te sleuren. Lindeman, daarachter zie je de tanden op elkaar in de trui van Nederland. Wouter Wippert. Daar zit namens Spider-Tech Ryan Anderson achter. Tweede positie.
Die gaat die koppositie overnemen. Bert-Jan Lindeman kan die aansluiten. Is dit het moment in de wedstrijd? Een zestal coureurs weg. Tom Lezer gaat er ook naartoe. En de rest blijft dan achter. Tweede groep zit nu al beneden bij de Van Berg. Maar moet er nog een behoorlijk eind. En hier is het peloton ook al. En dan lijkt het me toe dat Verschoor degene is die in die beklimming afgevallen is. Dat zou bijzonder jammer zijn. Maar alles lijkt vooraan stil te staan. En dat peloton lijkt geweldig snel nu. Het gaat dichter rijden. Dit zijn beelden van achteren. Maar we zijn benieuwd hoe het voorin gaat. Daar is Bert-Jan Lindeman weg. En als ik het goed zag was het Ryan Anderson die bij hem is. Van het team SpiderTech, powered by C10. Goeie coureurs, het is inderdaad Anderson. Bert-Jan Lindeman. Wat zou dit geweldig zijn. Dit doet een beetje denken aan de ontsnapping van Koen Vermeldvoort enkele jaren geleden. Toen hij samen wegreed met Bobby Traxel en Traxel verkeerd reed. Maar toen was Vermeldvoort overigens al gedemareerd en weggereden. We zijn weer het van trein af. Ah, hij wil wel koersen ook. Kijk hoe hij dat doet. Gewoon inzet tonen, gewoon proberen om uit de greep van de rest te rijden. Hier is Ryan Anderson. Goede samenwerking, dat is natuurlijk ook de enige manier om uit de greep te blijven. Maar wat ook interessant is, is dat het peloton zojuist het terrein van de Van Berg heeft verlaten. En dat zit er ook niet ver meer achter. Kortom, we krijgen een helse finale hier in Drenthe. Die twee mannen dus met Lindeman die kop over kop daarover nemen. Dat kunt u ongetwijfeld zien. Hierachter wordt een waaiertje opgezet waar het stamsnijder is die het wil gaan proberen. Daarachter de mannen die eraan gaan komen die in eerste instantie deel uitmaakte van de kopgroep, maar helaas die kopgroep hebben moeten verlaten aan de achterkant. En daar komt al het peloton. Dan gaan we eens even kijken. Is het andermaal gewoon weer Wouter Wippert die het gaat doen. Voorzichtig manoeuvrerend hier. Over natuurlijk de mooie klinkers gaan we dat allemaal weer meemaken. We draaien met het hele spul de brandslichtstijk op. Met die twee koplopers, met de ene man echt achtervolging en dan de rest. Ja, Danielle Colli is de man die weggereden is. En Tom Lezer is ook op weg naar voren. We krijgen onmiddellijk Wouter Wippert weer mee. Ah, het is toch een prachtige strijd hoor. Die laatste 10 kilometer, 15 kilometer van vandaag in de ronde van Drenthe. De Albert Achteres trofee. Waar aan gaat sluiten bij de mannen die ontsnapt zijn. Althans bij Wippert en Lezer. Tom Stamsnijder. Maar ook de rest gaat volgen. Hier de beide koplopers. Voorop dus Guillaume Wavin. Daarachter Bert-Jan Lindeman. Terwijl Colli nu bijna weer teruggepakt wordt. Danielle Colli rijdt hier nog wel tussen. Kijkt al eens achterom. En weet dan dat de groep onder leiding van Tom Stamsnijder hem toch waarschijnlijk weer terug gaat pakken. Hier zijn we bij Colli. Danielle Colli. De kopgroep. Weer in beeld, de achtervolgers daarvan. En opnieuw is het Wouter Wippert die het probeert. Van wie krijgt hij hulp? Van Wim Bootman. Ik meende daar 5 kilometer te zien.
Dat klopt inderdaad, Harry. We hebben het bord van 5 kilometer gepasseerd. Terwijl we dus zien dat het blijft een kat-en-muisspel. Je hebt er een prima zicht op. Ik zit aan de achterzijde van die kopgroep. Daar wordt wat gediscussieerd. We gaan weer naar voren met de mannen. Nog steeds die twee koplopers. We zijn benieuwd. Gaan ze het houden? Ja, en hoe gaat dan die volggroepen doen? René Jurkensen, die daar als een soort regisseur Tom Leijzer weer tussen de mannen drukt. En ze hebben natuurlijk een goed zicht op de mannen voor hun. Colli rijdt daar op de derde plaats. En daarvoor rijden dus nog de beide koplopers. Bert-Jan Lindeman. En met het nummer 103, Guillaume Bavin. Harry, en terwijl wij dat gaan zien, laten we ons iets afzakken. Want er is volk onderweg. Die gaan weer aansluiten bij de achtervolgers op de kopgroep. Terwijl ik zie dat daar gedemareerd gaat worden. Wij kijken naar Danielle Colli. Daar in de verte. Hij komt toch niet echt veel dichterbij. Zijn het dus Bert-Jan Lindeman samen met Guillaume Bavin. Ja, het is goed hoor wat hij doet. Deze man, Danielle Colli, goede sprinter. En we pennen weer naar voren om te kijken hoe het met Bert-Jan Lindeman gaat. Voorlopig komt die overwinning voor hem, althans zijn plek op het podium, toch wel wat dichterbij. Want men slaagt er dus van achteren niet in om dat gat dicht te rijden. Het zou een geweldig succes zijn. Kijken op de rug van Stijn Nijrink. Die dus in de achtervolgende groep reed. Die is eruit weggereden. En daar gaat Leijzer ook. En daar is ook inmiddels al uit weggereden Wouter Wippert. Die weinig medewerking krijgt van zijn vluchtmakker. En dan nu gewoon in het wiel probeert te springen van Tom Leijzer. Dat lukt hem. De mannen in het oranje. De een van Rabobank. De andere van de nationale selectie. En Jim van den Berg zit daar ook bij, maar die gaat niet door. En dat is eigenlijk jammer, want die voorsprong van die beide koplopers op die volggroep, die is toch behoorlijk. En ook het werk daartussen van Danielle Colli, dat mag je absoluut niet uitvlakken. Deze rotonde wordt aan de binnenzijde genomen. Waar is Colli? Oeh, daar is het tempo toch een beetje uit, lijkt het. Gisteren ook al voortreffelijk gereden in het was door Drenthe. Volgende man die wegrijdt. Groep die langzaam maar zeker weer in elkaar gaat schuiven. En er zal gemeenschappelijk toch wat snelheid gemaakt moeten worden. Is het René Jurkensen van Christina Watjes die het daar probeert. Onder de bomen. Ze zitten niet zo heel ver achter Colli. Ik ben benieuwd of Bert-Jan Lindeman dat kan houden. Of Bert-Jan Lindeman samen dus met Bavin dus uit de greep kan blijven van al die demarerende mannen. Voorlopig is hij er flink mee bezig hoor. Trap nog eens extra op de pedalen. Guillaume Bavin zit erbij. Linksaf hier. En dan nog 2 kilometer te rijden. De laatste 2 kilometer. Op weg dus allereerst naar de rode vlag. Het rode fort op 1 kilometer. En hij weet het. Dat hij hier een fantastische kans heeft om opvolger te worden van Kenny van Hummel. Die vorig jaar deze wedstrijd wist te winnen. Bert-Jan Lindeman. Drenthe's hoop in bange wielendagen. Hoewel, er zit heel veel talent in Drenthe. Heb jij beeld op de achtervolgers, Jannes? Nou, wij hebben dat wel inmiddels. Stefan Poutsma rijdt hier. Er komen toch steeds wat mannen naar achteren met Kanser daar. En we zijn terug bij de kop, want daar speelt het zich natuurlijk af. Guillaume Bavin en Bert-Jan Lindeman.
Ja, en hoe moet je dat nou indelen? Moet je toch proberen te demareren? Moet je toch proberen te gaan? Als ze deze bocht om zijn, dan moeten ze in de verte het fort zien van de laatste kilometer. Bij de bocht die over de weg staat. Daar gaat hij, Bert-Jan Lindeman. Maar Bavin heel gemakkelijk op de pedalen weer mee. Kijk eens achterom. Het kan absoluut. De laatste kilometer is ingegaan. Met Guillaume Bavin van het team SpiderTech powered by C10. Kan het deze team. En deze groep zit daar te ver achter. Wie er nog wel bij zou kunnen komen, Danielle Colli. Als het spel van kijken gaat beginnen. En het spel van demareren en pareren nog plaats moet vinden. 800 meter nog. 800 meter. Bavin aan de leiding. Bert-Jan Lindeman. Wat zal er in hem omgaan? In zijn eigen Drenthe. Vlak bij Assen. Hogeveen. Daar zal die geschiedenis kunnen schrijven. Groep dus nu met Colli daar vlak voor, denk ik. Of iemand die ontsnapt is. Maar dat is op dit moment even van minder belang. Want het gaat natuurlijk om deze twee mannen. Guillaume Bavin en Bert-Jan Lindeman. Lindeman, keurig in dat wiel. Moet niet te veel werk mee doen. Heeft gekozen om ook niet meer op kop te komen. Dat is duidelijk. In de verte ligt de finishstreep. Eén kleine versmalling op. Bavin gaat aan. En Lindeman, hij gaat mee. Lindeman in het wiel. Houdt nog in, houdt nog in. En nu zal hij er langs moeten. En daar komt zijn aanval. De winnaar van de Ronde van Drenthe. De Albedachteres-trofee. Blijft in Drenthe, lijkt het. Het wordt Bert-Jan Lindeman. Houdt je ervan, houdt je niet. Bert-Jan Lindeman wint de Ronde van Drenthe. Geweldig resultaat. Fantastisch mooi gedaan. Bert-Jan Lindeman, chapeau voor de man uit Assen. Hij wint de Ronde van Drenthe in Hogeveen. En ik ben benieuwd of Colli nog uit de greep is gebleven. Want dit is fantastisch werk voor Bert-Jan Lindeman. Heel Drenthe kan de vlag uitsteken. Hier komen de achtervolgers. Daar komt René Jurkensen. Hij is nog voorbij Colli gegaan. Hij wordt de volgende man in de einduitslag. En dan hebben we toch een fantastisch mooi podium. Maar wat is het geweldig gegaan voor Bert-Jan Lindeman. Die dus hier voor eigen publiek de wedstrijd wint. En hij is aan het uitrijden. En Bert-Jan Lindeman, ja, het is gewoon geweldig. Daar gaan we nog even kijken naar de sprint. Wippert die daar over de streep wipt. Hij heet niet voor niks Wippert. En de chaperone die erbij is om even te laten tekenen dat hij zo dadelijk meegaat naar de dopingcontrole. Bert-Jan Lindeman uit Assen. Ooit won hij een clubklassieker en groeide door in het team van Han Vaanholt. Richting dus dat profcontract bij Vacan Soleil. Andermaal een renner van Han Vaanholt. Nu dus de ploegleider van Joop Pils. Die de winst pakt in een grote klassieker. In dit geval de Ronde van Drenthe. Remco Ter Brake die hem feliciteert. Daarvoor was het al Wouter Wippert. En je ziet het eraf stralen eigenlijk van hem. Die ingehouden vreugde. Bert-Jan Lindeman, echt geweldig. Daar is hij. Nu daarnaast even dus dit kleine zwiepetje van Bavin. En dan is hij er langs. En dan weet hij dat hij die wedstrijd gaat winnen. En weet Bavin dat hij geklopt is. Ja, en dan kan Drenthe uit zijn dak. Dan kunnen de vlaggen uitgestoken worden. En is Bert-Jan Lindeman binnen als winnaar van de Ronde van Drenthe. De 50ste editie van de Ronde van Drenthe. Ik zag ze gaan. Ik dacht, dit is gevaarlijk. Ik had nog wel echt de inspanning moeten doen om erbij te komen. Echt volle bak er naartoe. En gelukkig kwam ik alleen overgestoken en het was ook raak. Dus dat was wel mooi. Ik had vandaag wel heel veel moeten reageren en doen. Dus ik had al een beetje zoiets van, ja, misschien wel te veel gedaan. Maar gewoon in blijven geloven. Ja, en dan vanuit die 15 man rij je op een gegeven moment weg. Had je er enig geloof in dat je weg zou blijven? Ja, kijk, ik wist dat met zo'n parcours als vandaag, wind, iedereen is op de kant geweest, iedereen heeft zijn positie gehad. Dan weet je gewoon dat het zware koers is en dat ze maar op het wiel moeten komen. En ik dacht ook op de van, ja, ik kan gewoon naar de streep rijden. En dan zijn er wat jongens sneller. Ik dacht, ik ga er gewoon voor, ik probeer het. En je maatje Bavin, wat wist je daarvan? Ja, ik wist niet wie het was. Ja. Vond jij dat hij meereed? Ja, hij reed sterk hoor. Hij reed sterk. Ik dacht ook dat hij echt goed was. Dus. Ja, en dan krijg je die sprint hier. Heb je dan een vermoeden of je hem aan kan? Ja, kijk, als ik op 200 meter aan kan gaan, dan weet ik dat ik al snel ben. Dus ik heb wel de punch, heb ik wel. Voor kleine hellinkjes en dit soort dingen. Hoe gebrand was jij op Drenthe?
Ja, Drenthe is altijd iets speciaals. Kijk, ik heb, in het verleden ben ik wel met heel veel spanningen hierheen gegaan. Nu iets minder en dan rij je toch iets vrijer, iets losser. En wat zegt het je nou? Bevestiging dat je goed bezig bent. Jij bent van buitenkant altijd cool. Is daar binnenin ergens heel veel vrolijkheid op het moment? Ja, het is wel belangrijk voor me dat ik presteer. Dat geeft me wel een stukje rust. Maar ik word er niet zo van anders van hoor. Je bent langs de ploeg geweest al. Hoe reageren die daar? Ja, die zijn blij hè. Altijd mooi. Ploeggenoten zijn er altijd blij mee. Wat ga je doen nou? Ja, naar de dopingcontrole. En al die prijzen meenemen hè? Ja, zeker. Zeker. Kom goed. Nu nog eenmaal voor deze drie podiumwinnaars een fantastisch applaus. Bert-Jan Lindeman van Kanselij DCM. Gilio Boivin, Team Snijderweg en René.